Oké, dames en heren. This is the Aarde Lezing, Steenbok, Stier, and Maagd. Okay, let's look at this. A larigera, a libren, a lawyer. Kom achter iets wat mensen hebben gedaan. Mensen kunnen soms van papier falsify. A corporation institute. Een groep mensen wordt kapot. Oké, een groep mensen wordt kapot. Een Leo en een Maagd wordt kapot. Mensen recognize dat de Leo en Maagd dragen papier dat was niet voor ze. Oké, een Leo en een Maagd is in Nederland terechtgekomen aan de valste benodigdheid. En mensen nou recognize this. Oké, so ik zie een weeskal. Een weeskal zit te helpen. Ik ken een weeskal of iemand dat is aan onderzoeken zit te helpen een situatie op te lossen. Een groep mensen wordt gepakt voor falsifying data en informatie. Daar is leugens in een andere plaats en andere staat. En jullie Stier komt daarachter. Jullie Stier komt achter dat de weeskal sprak de waarheid niet. Een weeskal van een nog een plaats en nog een sprak de oude. Bescherming komt voor een Steenbok aan hun partner. En als deze Steenbok heeft geen partner, een bescherming komt voor some sort of a contractual overeenkomst of a Steenbok person. Mensen, jullie Steenbok man, je komt achter dat de jonge dame had niet de waarheid gesproken. Deze jonge dame van onderplaats en onder city. Touw een moment voor jullie Steenbok man. En dat komt door leugens en deceptiveness van de weeskal man. Jullie is betrapt in some sort of a problematic situatie. Dus jullie Steenbok man wordt voorzichtig in deze week. Huge success over bank financial institution. A bank financial institution. Kom achter some sort of a leugens. En kom achter dat de weeskal en een tweeling aan de waarheid niet gesproken. Een weeskal en een tweeling hebben de waarheid niet gesproken. Over een huis, een kantoor. En mensen komen daarachter. Er is legal issue met tweeling. De tweeling hebben het moeilijk. Oké. Tweelingen hebben het moeilijk. Een weeskal hebben het moeilijk. Geen succes voor een waterman. Oké. Omdat er some soort van informatie is nou boven water gekomen. Er is een advocaat en er is international onderzoeker om iets over een weeskal, een Maagd, een weeskal en een Stier, een weeskal en een tweeling. Een tweeling is in heel veel problemen. Een tweeling en een Leo is nou in heel veel problemen. Een brief komt onverwacht terug. Iemand had de brief genomen, gestolen en de brief komt onverwacht terug. Dan zien wij fortune, een brief met geld wat jullie hadden was verloren of gestolen. Deze brief en deze fortune, deze rijkdom komt terug omdat mensen hadden de brief genomen en het komt terug. Dus het heeft iets mee te maken met werk, een ondernemer, maar een huge succes komt op in deze week voor jullie aarde mensen. Tweeling, je bent in heel veel conflicts. Ik ken, in een conflict. Je bent een beetje vertraagd in deze week. Twee Maagd mensen. Dus wees voorzichtig. Stier, problemen met de familie, met het huis, of problemen met een bank, financial institution. Sommige van jullie Stier gaat recognize wat je collega in een bank, financial institution heeft gedaan. Je gaat deze persoon aangepakt. Als jullie dame bekijken, jullie dame in deze week gaat even laten zien dat de weeskal man en een weeskal man
En een waterman man. Een weeskalman en een waterman man hadden wel geheimhouding. Oké, dus een weeskalman en een waterman man. Die had some sort of geheimhouding, maar het komt uit in deze week. Heel veel mensen gaan nou weten wie zijn deze twee mensen, oké? Een weeskalvrouw komt achter wat Elia heeft gedaan in een corporation institution. Een weeskal gaat Elia pakken. Dus op maandag. Sommige van jullie worden de weeskal. Sommige van jullie gaat gewoon de zware van de waarheid laten zien aan de corporation institution. Dat Elia heeft gelogen. Dat documentatie en informatie dat Elia heeft gedragen is niet voor ze. Dinsdag, een issue with a family. Family's geheim is nou boven water gekomen, oké? En door een Steenbok. Steenbok is degene dat laat deze family informatie boven water komen. Dus mensen, a corporation institution now is so recognized that a Steenbok person, as it was niet een Steenbok person laten zien de leugens en deceptiveness van een family en hoe ze aan zijn geld en zijn rijkdom komen. Woensdag, de conflict is nou over, omdat mensen recognize dat een weeskalman en een weeskal en een waterman hadden some sort of a geheim, en dat behind that some sort of a conflict now. Okay? Mensen nou recognize dat een weeskal sprak de waarheid niet, een weeskal en een kreef en een waterman hebben heel veel geheim samen. Dus maandag, dinsdag of woensdag is dat informatie komt boven water dat there was some sort of a geheim dat de weeskal heeft gebruikt tegen een Steenbok person. En ik denk dat deze person was verliefd op deze person. Oké, er is liefde in deze week. Donderdag, Jupiter is in Steenbok. Steenbok staat stevig op tegenover een waterman, weeskal of tweeling. En laten zien dat de twee mensen hebben gelegen en bedriegen. Op vrijdag, some sort of a problematieke situatie in een corporation institution is nou boven water gekomen. En mensen nou krijgen inzicht en recognize de leugens en deceptiveness van mensen en wat mensen hebben gedaan in een bank of financial institution. Moeilijkheid is hier voor een boodschapper person. Een boodschapper person en een Leo is in some sort of a moeilijkheid. Geen happiness, geen blijheid voor deze mensen. Leugens en deceptiveness van een weeskal. En een Leo is nou boven water gekomen. Some sort of a geheimhouden is now out. Geheimhouden over work. I ken een scorpion op de workfloor. Kunnen aan jullie vertellen iets wat jullie was niet van op de hoogte over. En vanaf daar komt heel veel geheimhouden uit. Een huge succes. Je eindigt de week met huge succes. En heel veel van jullie krijgen steun in deze week. Heel veel van jullie tweeling maakt je zorgen nou omdat jullie tweeling is gepakt. En jullie, ja. En Maagd is ook gepakt. En de geheim tussen een Maagd en een tweeling en een weeskal is nou out. De geheim tussen een Maagd en een weeskal is nou out. De waarheid is nou boven water gekomen. Mensen krijgen inzicht en recognize. Dus maak mensen, wees voorzichtig. Maak mensen dat het gecollaboreerd met een waterman om iets te doen. Dat was niet door de bocht. Is nou out. En jullie worden gepakt. Oké? Sommige mensen denken dat ik doe dingen en ik word nooit gepakt. Die jaar 2025 is wanneer iedereen dat zit te liggen en bedrikken en kwaad tegen andere mensen doen. Het komt uit in dit jaar. Dus ik ga even zeggen, ik wens jullie een fijne week. Ik hoop voor jullie dat dit helpt. Ja, er is liefde. Ik kan echt niet daarvan afblijven. Steenbok mensen, nieuwe liefde komt in je leven.
Als je bent klaar voor of niet klaar voor nieuwe liefde. Oké? Iemand is echt verliefd op jou. Oké? Ik weet niet wie het is. Maar jullie Steenbok, verwacht, open op jezelf. Omdat er is nieuwe liefde. Als het niet je liefde is een groep mensen dat vind je best wel harder. Oké? Of lief. Namaste.